Meisjes, we zijn weer bij een kerstverse aflevering van Jan en Alleman. Mijn naam is Jan Timmer en ik mag vanavond jullie meenemen naar een leuk programma. En dat programma dat zit vol met directieleden vanavond. Ja, er staan Mercedes hier voor de deur vanavond. Het is ongelooflijk. We hebben verder aandacht voor Koninginnedag in het altijd bruisende Krimp aan de Lek. En ja, wat er verder allemaal nog komt. We hebben een man die 8064 trappen gaat betreden. En dat ook nog in hoog tempo. En we hebben nog een jubileum hier van de Ebenezerschool. Ook daar gaan we aandacht aan besteden tegen het eind van het programma. Maar we hebben ook altijd een tafelgast. En vanavond is dat een hele bijzondere. Nou ja, zo bijzonder is hij ook weer niet. Maar het is wel het orakel van Krimp aan de Lek. De Johan Derksen van de Krimpenwaard. Dames en heren, een applausje voor onze vriend Arie van Krimpen. Dankjewel, Jan. Arie, ik zag pas Wilfred Gené met Johan Derksen in de slag. Ja. En ik dacht, wat zou dat leuk zijn als wij dat ook eens hebben, dat jij boos wegloopt. Ja, of andersom. Ja, dat zou ook nog kunnen. Ja, ja. In wat voor stemming verkeer je vanavond? Beetje mild? Ja, ja, prima. Alleen, ja, dat is wel een rot weekend, maar dat komt straks wel... Want jij staat natuurlijk bekend als Feyenoord supporter en het ging niet helemaal jovel van het weekend. Nee, absoluut. Vertel, hoe kan zoiets? Ja, hoe kan zoiets? De manier waarop het gebeurde, dat is natuurlijk helemaal de limit. Dat mag gewoon niet. Nee, Stefan de Vrij die heel sportief is. En dat ze een keer zouden verliezen, dat wisten we. Dat wisten we van tevoren. Ja. En dat ze geen kampioen zouden worden, maar tweede, want dat worden ze. Dat weten we ook al weken. Oh, dat weet je al? Ja, dat weten we al. Goed man. Ja, het orakel. Weer Champions League. Ja. Dat gaan we halen. Dat gaan we halen dan tegen Kiev eruit in de voorronde, zoiets. Nou, dit keer niet hoor. Nee. Kiev doet niet mee. Titel geloof je niet meer in? Nee, niet echt. Oh, dat is jammer. Nee. Nou goed, dan gaan we naar jouw nieuws van de week. Heb je dat überhaupt? Mijn nieuws van de week? Nou ja, weer op sportgebied dan. Nou, of in zijn algemeenheid? Het nieuws van... Jongen, nou overval je me. Hoe zit het met je ING-rekening bijvoorbeeld? Met de ING-rekening gaat het goed. Ik heb vandaag niet geprobeerd iets over te maken. Ik heb ook niet geprobeerd mijn saldo's te bekijken. Ik hoorde van mevrouw dat ik er 4 ton bij had vanmiddag. Want dat las ik... Ja, oh. Maar ik eindig met niet zeggen. Dus dat houdt ook niet echt op. Maar het was niet alleen de ING, hè? Het was ook de Rabobank. Ja. Oh. Dat, en het heeft niets met elkaar te maken, zeggen ze. Ja, nou ja, het is een live uitzending, nou, ik kan niet even naar huis bellen. Als het gaat om het nieuws van de week, dan laat het dan Cyprus maar zijn. Ja. Dat daar Jan met de pet, die dan toch wat gespaard heeft, om wat voor reden dan ook, die mag zijn geld houden. Maar de mensen die veel meer hebben, die mogen het zeker houden, want die hebben het al weggesluist. Juist. En hoe een president zo'n 21 miljoen weg kan sluizen, ja, daar kom je aan niet eerlijk aan, maar als je... Op zo'n eiland de president 21 miljoen op zijn bankrekening heeft, dat kan natuurlijk helemaal niet. Nee, dat is duidelijk. Die is omgekocht. Had jij het maar? Kan je niet... Ja. Dan kon je bijvoorbeeld Wesley Sneijder kopen voor Feyenoord. Wie? Goed, we gaan verder met de volgende item. We gaan het over het regiovoetbal hebben, want twee dilettantspelers die gaan de DCV aan het eind van het seizoen. Tim van Dee en René Gerlach. Nou ben jij dilettant, man. Wat vind je daarvan? Van Tim vind ik het jammer. Maar Tim heeft een waanzinnig goede reden. Die wil op zaterdag gaan voetballen. En weet je waarom? Hij heeft al een jaar of 8 een seizoenkaart van Feyenoord. En hij kan nooit naar Feyenoord. Gerlach. En die gaan we missen. Tim is al ook dit jaar weer. Hij heeft geloof ik... Hij zegt zelf 17 goals. Ik hou het op 14 goals. Hij staat voor mij op 14 goals. Misschien wordt hij boos als hij dit hoort. Maar dan verbeteren we het de volgende keer natuurlijk. Ja. Hey, maar en René Gerlach, we hebben hier de vorige keer dat ik hier zat, hadden we hier een trainer van Slikkerveer zitten. En die heeft René Gerlach overgehaald om naar Slikkerveer te komen. Dus niet naar DCV. Oké, hey, dat is een primeurtje. Voor jou wel, maar binnen Krimp aan de Lek niet. Ik weet er niks van. Begin je nou al? Nee. Heel vervelend. Nee. Oké. Okay. Goed, dan gaan we door met Peter van Buren, trainer van Dilettant. Nou ken ik Peter als een wat ruiglevende semi-prof bij Excelsior.
Recht voor zijn raap, hè? Ja, losbol, zeiden ze wel eens. Is dat een goede trainer voor dilettant, Orakel? Nou, ja, ik weet niet waar het allemaal mee te maken heeft, hoor. Maar financieel gaat het bij dilettant ook wat lastig. Hè, sponsors die we afhaken en nog geen hoogsponsor voor het volgende seizoen. Ik hoop niet dat het met financiën te maken heeft. Ik heb, ook toen ik voorzitter was, ik had liever trainers die, waarvan ik het dan het idee heb dat ze toch wat meer voetbal in kunnen brengen. En Peter is gewoon een ruwe bolster, maar een hart van goud. Wel een blanke pit. Een blanke pit, die gaat er volledig voor, 100%. Maar ja, ik heb graag een trainer die er wat voetbal in brengt. Ja, ga je vanavond VV Lekkerkerk nog gek maken met wat stekelige opmerkingen? Ik ga VV Lekkerkerk niet gek maken, nee. Oké. Ja, het gaat zoals het gaat. We hebben het er 3 maanden geleden over gehad. Het wordt niet beter. Degraderen kunnen ze niet. Ja, ik ga het afkappen. Dus, het begint nou toch weer. En dan krijgen we straks allemaal boze mailtjes. Nee. Mensen die om jouw huis cirkelen met geblindeerde ruiten. Nou, maar op. Het schiet allemaal niet op. We gaan het hebben over hele andere zaken. Die jou ook aanspreken. Dat weet ik uit ervaring. Want jij bent een sociaal voelend mens. We gaan het hebben over de Stichting Dagbesteding. In relatie tot de Brede Hendrik. En de Arendshoeven, het hotelrestaurant in Bergambacht. Aan tafel zitten Arjenne Timmer, jou wel bekend. Yes. Leni Vermeulen, directeur van de Brede Hendrik. En Ron Pelgrim, mag ik je directeur noemen van de Arendshoeven? Ze zien er ook wel uit, want je hebt een prachtig pak aan. Ik heb het speciaal voor jou aangetrokken. Normaal draag ik geen stropdas, maar ik heb het voor jou. Ik moet toch een beetje knap opstaan. Dit wordt bijna Koninginnedag uitzending. Ja. Het is ongelooflijk. En als we gasten hebben, dan krijgen ze altijd even een applausje. Ik zie Arjenne hier stralen. Arjenne, je bent coördinator van de Stichting Dagbesteding Krimpende Waard. Klopt. Waarom straal jij zo? Waarom ben je zo blij? Ja, als je iets meer dan 1 jaar geleden begonnen bent met 1 cliënt die waar je een werkplek voor hebt. En inmiddels ben je iets meer dan 1 jaar verder. En je hebt 29 mensen met een verstandelijke beperking aan het werk. En we kunnen alweer uit gaan breiden. Daar ben je gewoon heel erg blij. Ja, want het draait nog maar 1 jaar, hè, die stichting. Ja, iets meer dan 1 jaar. We zijn vorig jaar op 16 januari 2012 begonnen. En het is vandaag 3 april. Juist. 2013, dus iets meer dan 1 jaar. Ja, naast jou zit Leni Vermeulen van de Brede Hendrik. Leni, ik mag Leni zeggen. Ja, natuurlijk. Wat betekenen Arjenne Stichting en de Brede Hendrik voor elkaar? Nou, in eerste instantie zijn we ontzettend blij met het vervoer wat samen met de Stichting Dagbesteding is geregeld voor onze dagverzorging. Want we hadden een geweldig probleem omdat 1 januari Stichting Welzijn daarmee stopte. En we zijn door een vrijwilliger met elkaar in contact gekomen. En nu zorgt Arjenne, de stichting, dat onze bewoners ook weer naar de dagverzorging kunnen. Ja, en hoe werkt dat dan? Want er is een rolstoelbus, zoals zo'n ding heet. Hoe gaat dat in zijn werk? De rolstoelbus is door de stichting overgenomen van Stichting Welzijn. Wij betalen per dag een x-bedrag voor het vervoer en daarvan kan de bus in stand gehouden worden. En kunnen onze bewoners of onze gasten van de dagverzorging vervoerd worden naar de dagverzorging. Ja. En de mensen die tussendoor nog vervoerd willen worden, die voorheen met Stichting Welzijn vervoerd werden, die kunnen nu naar een telefoonnummer bellen en gebruik maken van dit vervoer. Ja, 24 uur van tevoren aanvragen, heb ik begrepen. Ja, klopt. Op een 06-nummer. Er zit een coördinator die regelt de ritten. Klopt ook. Ja. Dan hadden jullie een aantal vrijwilligers in dienst. Dat kan niet, hè, want het zijn vrijwilligers. Een aantal vrijwilligers voor jullie actief. Chauffeurs met name. Ja. Die blijven dat ook doen? Die blijven dat doen, ja. Die zijn erg blij dat ze dit kunnen blijven doen. Stel dat de Stichting Dagbesteding niet bestaan had. Stichting Dagbesteding Krimpende Waard. Dan had er nu dus geen rolstoelbus meer gereden. Nee. Wat vind je daarvan? Dat is gewoon een pure bezuinigingsmaatregel. Van? Nou ja, van de gemeente Nederlek, neem ik aan. Ja. Of van het Rijk. Ik weet het niet, maar ja, dat zou wel voor de inwoners van Lekkerkerk een groot gemis zijn geweest. En ook voor de mensen, zeker voor de mensen van de dagverzorging. Want dan hadden we het op een andere manier moeten regelen, maar dat had ons heel veel geld gaan kosten. Kortom, perfecte oplossing. Ja, super blij zijn wij. Ja. Ron,
De man in het pak. Directeur van de Arendshoeve. Een gerenommeerde zaak. Maar daar gaan we het straks over hebben. Jij komt in blok 2 ook nog terug. Maar ook jij hebt te maken sinds heel kort, want dit is wel een primeur volgens mij hier voor de Krimpende Waard, met de Stichting Dagbesteding. Ja. Wat betekenen jullie voor elkaar? Het belangrijkste vind ik als bedrijf zijn, moet je je sociale gezicht tonen. En je moet maatschappelijk verantwoord ondernemen. Daar praat eigenlijk iedereen over. En er blijft ook vaak bij praten. En vaak op het moment dat je daar een stempel op drukt, in ons in de hotellerie betekent dat bijvoorbeeld een green key, dan betekent dat die stempel die kost jou geld. En ik vind dat als je maatschappelijk verantwoord wilt ondernemen, dat je daar de maatschappij bij moet betrekken en dat je daar bewust mee moet omgaan. In dit geval met mensen met een geestelijke beperking, maar in andere gevallen bijvoorbeeld wij hebben in de hele zaak doen wij aan energiezuinig beleid door middel van LED-verlichting. Maatschappelijk verantwoord ondernemen betekent ook dat je je producten zoveel mogelijk uit de streek gaat halen. Ja, maar we dwalen even af, want dat is straks voor blok 2. Want hier gaat het om mensen met een verstandelijke beperking. Ja. Die gaan iets betekenen voor jouw hotel-restaurant. Wat gaan ze doen? Ja, ik heb erover nagedacht van hoe kunnen wij een bijdrage leveren aan de stichting Geestelijke Beperking Krimpende Waard. En wij hebben daar een oplossing voor gevonden door de tuin rondom de Arendshoeve bij te houden en het houtwerk. Er zit ontzettend veel houtwerk aan het pand. Dat tot op schofthoogte bij te houden. Ja. Er is een groep van een mannetje of 5 is daar één keer in de week de gehele dag mee bezig. En het plezier wat je als ondernemer daarvan hebt, dat je die mensen aan het werk ziet, maar dat je ook daadwerkelijk hun een zinvolle levensbesteding kunt geven, daar doe je het voor. Juist. Ze zijn inmiddels al begonnen of moet het nog gaan starten? Ze zijn al begonnen. Ja. Aanstaande donderdag komen ze weer. Elke donderdag. En dan zijn ze gewoon actief aan het werk. Hard aan het werk. Mooi ploegje. Mooi ploegje heb ik. Ja, geweldig. Ja. Arie, jij hoort het in stilte aan. Dat ben ik helemaal niet gewend. Je bent ontroerd volgens mij. Geef het nou maar gewoon eens een keer toe, man. Ontroerd, ontdaan, van alles. Ontdaan. Maar ik vind het dus weer. Nou ja, iedere keer zijn er van dat soort initiatieven en dit is natuurlijk helemaal goed. Ja. Prima. Ja, ik heb heel, ja, het is splinternieuw voor me. Nou ja, je geeft aan, het is een primeur. Ik moet even dalen. Ja, wil je een zakdoekje? Nou, ja. Nee, nog niet. Oké, dat is goed. Leni, de Brede Hendrik. Ja, heel bekend hier in de regio. Zo bekend dat mensen het niet eens meer over de Brede Hendrik hebben, maar over de Brede. Ja. Hoe lang ben jij daar directeur van inmiddels? Oh. 6 jaar? Ja. Ben ik directeur, ja. En een hele rare vraag. Hoe word je dat? Ja, door te solliciteren. Studeren. Ja. Hard werken. Wat heb je daarvoor gedaan? Daarvoor was ik directeur van Gove Welle. Wat inmiddels Irishof heet. Ja. In Gouda. En Moordrecht. In Moordrecht. Ja, ook een verzorgingshuis, ook een verzorgingshuis. Ja. Wat is de Brede, zeg maar, hier in de regio? De Brede is een verzorgingshuis en een verpleeghuis. Met 30 bedden voor demente ouderen en 30 somatische verpleeghuisbedden. En 90 verzorgingshuisplaatsen. Ja, het is een groot centrum. Het is een groot centrum, ja, voor hier. De regio eigenlijk, want Krimp aan de Lek heeft ook nog niets natuurlijk. Straks een dependance, toch? Ja. Een nieuwe afdeling. Ja, in september. Ja. Afdeling Krimp aan de Lek van de Brede. Dat is weer een primeurtje van mij, Arie. Kijk. Ja. De tweede helft van vanavond. Dat gaat daadwerkelijk gebeuren in september. Nou, de eerste mensen zullen daar waarschijnlijk in november gaan wonen. Het is qua wonen bouwt dat. En wij huren de bovenste etage. 24 verpleeghuisbedden worden. Juist. Geweldig nieuws voor Krimp aan de Lek, denk ik. Nou, voor jou, wij weten dat al een tijdje. Ja, ja, maar wij hebben hier geen stroom, dus dan duurt het wat langer. Ja. Maar in ieder geval, Brede Hendrik, jullie hebben nog meer plannen volgens mij. Hè? Er gaat nog verbouwd worden. Kan je een tipje van de sluier oplichten voor ons? Nou, we zijn in ieder geval aan het onderzoeken of het mogelijk is om een hospice te creëren op de begane grond in Brede Hendrik. 4 hospicebedden, dat willen we graag realiseren. En we gaan het wat opschilderen, opknappen van binnen. En in ieder geval in mei gaat Arienne ook in het restaurant van de Brede Hendrik met 4 mensen daar starten. Dus daar zien we ook erg naar uit, moet ik zeggen. Nog een nieuwtje, Arie.
We kunnen zeker voortaan door de dagbesteders bediend worden als wij daar een hapje komen. Kunnen we daar ook gaan eten? Ja. Maar dat kon al hoor. Ja, dat weet dat hoefde ik. Alleen niet in de Brede, maar daar hebben we al twee locaties voor waar dat al kon. Maar volgens mij weet jij die. Ik volg Jan op Twitter. Ja, dat is een huisje van de Zeeuw en het pannenkoekrestaurant in Bergambacht. Ja. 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 Maar en nu komt dit er weer bij, Arjen, per 1 mei. Ja, dat is de bedoeling. Ja, wat gaat er concreet gebeuren dan? Nou, de bedoeling is ook weer dat mensen vier mensen met een verstandelijke beperking aan het werk gaan in het restaurant van de Brede Hendrik. Samen met de vrijwilligers die daar al aan het werk zijn. En dan gewoon alle voorkomende werkzaamheden gaan uitvoeren onder begeleiding. En dus dat zeg maar de mensen vanuit de Brede die beneden willen gaan koffie drinken, willen gaan eten. En 's middags een kopje thee willen gaan drinken dan een extra prettige bediening krijgen. Juist. Dat mag ik eigenlijk niet zeggen, want ik denk dat de vrijwilligers die er nu lopen, doen dat natuurlijk ook uitstekend. Maar laten we dan toch wel de meerwaarde van onze groep, mag er best bijgenoemd worden. Dat is wel heel leuk. Absoluut. Wat wordt het volgende project? Ja, die weet ik al wel. Maar die primeur krijg je een ander keertje. Okay. Dan hebben we het over Krimp aan de Lek. Doe juist een poging aan. Krimp aan de Lek gaat het over. Jij weet het al. Geen idee. Nee, zelfs Arie weet het niet. Nee, echt geen idee. Dat hou je voor de volgende uitzending? Die hou ik heel graag voor de volgende uitzending. Dat is over 2 weken, weet je het dan? Dat weet ik nog niet. Misschien in dat huis wat nu in november open gaat. Nou, sowieso een Krimp aan de Lek natuurlijk. En dat is wel heel leuk. We hebben natuurlijk hier al een woonvoorziening, ook voor mensen met een beperking. En in juni gaan ook 16 mensen met een beperking wonen in Krimp aan de Lek. In de Uitkijk. Kortom. Het Kortom. Is hier een soort G-paradijs aan het worden, hè? Nederlek. Ja. Eigenlijk wel. Ja, in een hele positieve zin. G, hè? Ja. Je zei G, hè, zei je? Ik zeg G. Ja. Geen zachte G. Nou, maar goed, zo is het natuurlijk wel. Er was niks en nu is er heel veel. Ja. En dat is toch wel heel erg bijzonder. Dat is inderdaad bijzonder. Ja. Dit was ook geen grap, dit was echt serieus. Ja. Maar dat is de verdienste van Arienne natuurlijk. In grote mate. Dat mag ook best gezegd worden. Ja, dat vind ik eigenlijk ook wel. Ja. Ja. Dat is mooi gesproken, Arie. Je krijgt straks een biertje van Mari. Ja, goed. Heel erg fijn dat jullie hier willen zijn. Blijf nog gezellig even zitten straks in het publiek. En Ron, die houden we nog even hier. Maar voor de dames, Leni Vermeulen, Arjenne Timmer, een applausje. Ja, Ron, jij kan je al straks verheugen op een ovatie natuurlijk. Er is nu al voor je geklapt. We zitten in de opbouw. Straks een enorm applaus. We hebben jou geïntroduceerd, directeur van de Arendshoeven. De Arendshoeven, Ron, daar werd de afgelopen jaren een beetje meesmuilend over gesproken. Ja, loopt niet, faillissement, zorghotel, niet gelukt. Wat moet het ooit worden met die tent? Nu ben jij er, sinds 1 januari? 1 januari, ja. Wat wil jij met de Arendshoeven? Wat moet het worden? Wat wil je zijn? De Arendshoeven moet dé plek worden voor mensen die op zoek zijn naar genegenheid, gezelligheid. Die op zoek zijn naar een goed etablissement waar je op een hoge manier voor een betaalbare prijs kunt eten. 5 sterren service, 4 sterren op de gevel, 3 sterren betalen. Dat is voor mij de Arendshoeven. Laten we niet vergeten, de Arendshoeven, toen het gebouwd werd, de eerste 3 jaar, was het het mooiste hotel van Nederland. Het was echt top. Ik ken het hotel van vroeger. En toen men uiteindelijk bij mij is gekomen om er weer leven in te brengen. Op dat moment had ik ook zoiets van, ja, dit is een kans als ondernemer zijnde. Ja, ik ga je heel even onderbreken, we hebben beelden inderdaad. Misschien leuk om daar even wat commentaar bij te leveren. Want dat zien we op dit moment. Dit is de vernieuwde receptie. Hier worden de gasten ontvangen. Dit is de foyer. Hier kunnen wij gasten ontvangen voor koffie, thee en grote partijen. Dat wordt doorgetrokken uiteindelijk naar de brasserie. Hier ziet u een premium deluxe suite. Daar hebben wij er een 6-tal van. Dat zijn grote suites van een 60 vierkante meter. Grote badkamers. Het hotel wordt gekenmerkt doordat het volledig rolstoel toegankelijk is. Dat is erg prettig, ook voor zakenmensen ervaren een grote badkamer als een toegevoegde waarde. De meeste zakenmensen die in een hotel verblijven, die zitten altijd te klagen over de grootte van de badkamer. Wat we ook doen en waar we onderscheidend in zijn, is de amenities, zoals dat zo mooi in het hotelwereldje heet. En dat zijn de zeepjes, die zijn van Rituals.
Dit is het, ontbijtbuffet. 'S Ochtends serveren wij het ontbijt vanaf 6:45 tot aan 11:00. Daar waar een gast wat later wil ontbijten, dus in het weekend bijvoorbeeld, dan kan dat rustig tot 12:00. Eigenlijk waar het om gaat is dat je de ontbijt verlinkt naar een brunch, de brunch verlinkt naar een lunch. En, of de ontbijt, lunch, lunch, brunch en daarna naar het diner. Dat is eigenlijk wat je wil. Je wil de hele dag activiteit hebben. Wat heel veel mensen niet weten is dat wij naast een geweldige beauty- en wellnesscentrum ook een die wij in samenwerking met de drogist, de DA-drogist van Bergambacht, Willem Rodenberg doen. Hebben we ook een fitnesscentrum waar men kan sporten. Mooi, Harry. Een jacuzzi, uiteraard, en een geweldige stoom of sauna. Wat ik prettig vind is, ik vind dat echt prettig. Ik vind dat iedereen toegankelijk moet, iedereen moet binnen kunnen komen in een wellnesscentrum. En de ene wil dat met zwembroek doen en de andere wil dat naakt doen. En wij hebben ervoor gekozen om dat juist met een zwembroek te doen, omdat je daarmee niemand voor de borst stort. U ziet hier het zwembad, 7 meter bij gauw 10 meter. En daar ga ik ook nog iets sociaals mee doen. Dit is het beautycentrum. Dit is wel hartstikke mooi. Het wordt gedaan door Willem Rodenburg. Die doet natuurlijk bij zijn eigen drogisterij ook geweldige behandelingen. Maar onze gasten hebben ook een behoefte aan behandelingen om die bij ons te voeren. De zonnebank kan men betaald onder vanaf 20 minuten. Dit is de kapsalon. Naast in de kapsalon zit ook een masseerunit waar je gemasseerd kunt worden op aanvraag. De serre die u hier ziet, dat is een serre, maar wordt ook gebruikt voor bruiloften en partijen. En wordt gebruikt in dit, nu zie je in behandeling voor een vergadering. U kunt er vergaderen, u kunt er heerlijk dineren. Dit is onderdeel. Het is niet niks, man. Het is niet niks. Het is super deluxe. Dan zien wij hele mooie beelden van jouw zaak. En dat bekruipt mij toch het gevoel. En ik weet dat dat jouw angst is. Misschien vinden de mensen het wel zo mooi dat ze denken het is niet te betalen. Ja. Dat is, ligt daar de sleutel van het succes? Ja. Dat mensen die luxe wel willen ervaren. En dat jij ze duidelijk moet maken dat het te betalen is. Ja, het verhaal van de Arendshoeve is. Men heeft het destijds als mooiste hotel van Nederland in de markt gezet. De kamers waren toen nog behoorlijk wat groter. Er zaten kamers bij van 90 vierkante meter. Wij hebben die allemaal wat kleiner gemaakt. Van 24 kamers is het hotel naar 36 kamers gegaan. En het imago van de Arendshoeve is dat het een super deluxe bedrijf is. Ja, dat mag. Dat is niet erg. En dat vind ik ook goed. Ja. Alleen luxe moet voor iedereen betaalbaar zijn. En ik ben ooit in een hotel geweest, daarvan zei men van de drempel is hoog. Maar voor wie is de drempel hoog? En wie bepaalt hoe hoog dat de drempel is? Dat doe je als gast zelf. Ja. Dat doe ik niet. Nee. Ik kan wel Persische tapijten op de vloer leggen. En nog steeds bepaalt de gast hoe hoog de drempel is. Dat bepaal ik niet. Wordt voor jou straks, want die zakelijke markt is natuurlijk een heel belangrijk segment voor jullie. Ja. Maar wordt de bergambachtenaar en de Lekke Kerken straks niet veel belangrijker voor jou? Ik hoop het wel. Dat men zegt, het is ons hotel weer. Ik hoop het wel. Ik hoop dat de Arendshoeve een soort van clubhuis wordt voor families die een reunie hebben in de familie, die een bruiloft vieren, die een jubileum vieren. En dat moet het clubhuis gedachte worden. Juist. Kijk, in Bergambacht zit een prachtig eetcafeetje, dat heet het Centrum. Er zit een heel mooi restaurantje, het de Hof 21. We hebben tegenover ons een pannenkoekhuis. En al die horeca, die versterkt elkaar. Op het moment dat je geen horeca hebt en alleen maar de Arendshoeve, dan zul je merken dat heel weinig mensen nog naar de Arendshoeve toekomen. Juist. Dus hoe meer horeca er omheen zit. Het is het verhaal van de autodealers die bij elkaar klitten. Ja. Ja. En hoe... Arie, wat... Maar ja, Jan die geeft aan de bergambachtenaren en de Lekke Kerkers. Maar ik heb afgelopen zondag, aan het eind van de middag, heerlijk een borrel gehaald in de Witte Brug. En er kwamen een heleboel mensen binnen die daar natuurlijk gingen eten. Ik heb er alleen wat borreltjes gedronken. Ja. Dat is toch ook een concurrent voor jullie, neem ik aan. Omdat Jan zegt van de Lekke Kerkers in de bergambachtenaren op naar de Arendshoeve. Maar Lekke Kerk heeft de Witte Brug als ook gezellige... Ja, maar ik doe geen oproep hoor. Nee, nee. Ik heb geen commercieel belang. Ik heb wel een hele bakje koffie. Ik geef aan dat een concurrent is.
Ja, dat zou goed kunnen. Ben jij wel eens in Aartshoeven geweest? Vorig jaar zomer heeft een neef van me, die heeft daar zijn receptie gegeven toen hij getrouwd is. Ik had het perfect naar mijn zin. Toen waren we alleen maar in de tuin. Het was prachtig weer. Maar en ik was er niet. Prima gelegenheid. Nee, jij was er nog niet. Want wat deed jij voordat je bij de Aartshoeven ging werken? Zat ik in Tolen. Had ik een hotel, het Raadhuis in Tolen. Prachtig mooi hotel, ook vanuit een situatie opgebouwd waarvan men eigenlijk zegt van waarom begin je eraan en hoe ga je het redden? En daar hebben we wel een hele mooie zaak van gemaakt. Met ook de filosofie, 5-sterren service, 4-sterren op een gevel, 3-sterren betalen. Omdat de economie op dit moment niet vraagt om een bedrijf waar men heel veel voor eten wil betalen. Juist. En men wil gezelligheid, daarom prachtige open haarden nu. Men wil genegenheid, men wil een ontspannen service hebben. En men wil gewoon, als je binnenkomt, aandacht voor de gast hebben. Ja. Januari begonnen. Je zei net even in het voorgesprekje, onder genot van een bakje koffie. Maart was een goede maand. Ja. Er zit dus groei in. Ja. Wanneer ben jij echt tevreden? Waarschijnlijk nooit. Dat is mooi. Ja, dat vind ik een goed uitgangspunt. Geweldig. Maar goed, met name ook dat eten moet dan toch van de grond komen. Want als ik aan Bergambacht denk en aan eten denk, ja, de naam is al genoemd, dan gaan we naar het eetcafé. En, reuze gezellig, altijd druk, is altijd goed bezet en goed eten voor niet te veel geld. Ja. Helder. En daarin kun je wel onderscheidend zijn. Want wat de Aartshoeven het afgelopen jaar heeft geprobeerd, is de zaken rondom de Aartshoeven te kopiëren. En mijn filosofie is dat je juist onderscheidend moet zijn. En vind ik het erg dat het centrum vol is, of dat de Hof van 21 het beter doet, of dat het pannenkoekenhuisje het ontzettend leuk doet. Dat is helemaal niet erg. Wat ik moet doen, is ervoor zorgen dat ik dingen anders ga doen, waarbij je mensen de keuze geeft van oké, ik wil niet elke dag in het centrum gaan eten. Ik wil ook eens een keer in het pannenkoekenhuis eten of bij de Aartshoeven een hapje komen eten. En daarmee ga je onderscheidend zijn. En dat is ook wat een hotelgast zelf wil. Helder. Tot slot, jij bent Grunninger. Ja. Groningen, stad of Ommeland? Ommeland. Waar kom je vandaan? Hoge Zandstappenmeer. Dat is vlakbij Veendam. Leo Derksen komt bij mij vandaan. Ja, Johan Derksen. Of Johan Derksen, ja. Heeft het jou nog pijn gedaan dat de sportclub Veendam over de kop is gegaan? Ja. Ja. Veendam is nog geen 10 kilometer van mijn huis af. Ik kan er naartoe fietsen. Ja. En met name Veendam in het verleden was natuurlijk wel een hele mooie club. En zeker in het jaar dat Groningen van de eerste divisie naar de eredivisie promoveerde, was Veendam, die deed echt wel heel goed mee. Dus ik vind het jammer dat dat soort dorpse clubs geen voortgang meer kunnen. Nee, dat is duidelijk. Ja. Je moet je voorstellen, Veendam, dat is een dorpje en heeft wel altijd eerste divisie gespeeld. Ja, zelfs nog 2 jaar eredivisie, ja. Hè, Arie? Ja, ja. Ja. Goed. Beenhakker is te begonnen als trainer. Ja, inderdaad, joh. Maar goed, de Aartshoeven die gaat onder jouw leiding sky high straks. Voor Veendam ben je net te laat. Dat is jammer. Ik kan ook niet voetballen. Dus je volgorde klopt niet helemaal. Maar goed, hier zijn we blij met je. Dames en heren, Ron Pelgrim. En fijn dat je wilde zijn. Nou, Ron, dat is Arie, we zijn nu in afwachting van de volgende gast. En dat is Gert van Rijswijk. Die komt straks aanschuiven. En dan mag Ron plaatsnemen in het publiek. Boeiende man. Ja, meneer Pelgrim. Ja. Dan heb jij goeie verteller. Bekend om jouw geweldige mensenkennis. Gaat je het redden met de Aartshoeven? Nou, ik denk niet dat het alleen van die man afhangt. Nee, maar hij inspireert wel. Het gaat, mond-op-mond reclame is heel belangrijk. Ja. Heb je het naar je zin? Daar, als je gegeten hebt. Vertelt het tegen vrienden en kennissen. En die gaan dan ook eens een keer kijken. Want hij heeft een geweldige concurrent natuurlijk. Uiteraard. Echt. Goed. Nou, onze volgende gast is inmiddels aangeschoven. En dat is een hele bijzondere man. Want die man die gaat 8064 traptreden in de Vijverflat beklimmen. En dat gaat hij doen op 1 juni. En ook nog voor een speciaal doel. Dames en heren, we zijn ontzettend blij met hem dat hij hier vanavond wil zijn. Gert van Rijswijk. Trappies lopen. 8064 treetjes.
Ja, hebben we opgeteld zo, ja. En we naar beneden, hè? En ook weer naar beneden. Ja, ja. Beneden gaat mee. Ja. Man, man, wat een krachttoer moet dat worden op 1 juni. Ja, dat is lopend. Ja, ja. Ja, dat merk je wel in de training en de voorbereiding ook, dat wij mee bezig zijn. Het is altijd, het is gewoon afzien naar boven toe. Ja, daar gaan we het heel straks zwaar uitgebreid over hebben. Ja. Maar je doet dat niet alleen voor de sportieve uitdaging. Jij gaat ook in actie komen, juist in actie komen voor een heel goed doel. Ja. Stichting Ambulancewens. Ja, klopt. Wat is Stichting Ambulancewens? Kan je dat aan de mensen thuis en hier in de zaal uitleggen? Ik wil dat zeker even uitleggen. En daarin wil ik allereerst toch beginnen met iets. Dat is dan het boek Laatst Liefste Wensen. Dat is uitgebracht vorig jaar. Ja, ik moet eruit voorlezen. Ja, ik wil dat voor de camera houden. Sorry. Nee, vergeet niet. Nee, maar ik wil er even een stukje uit voorlezen. Want het is eigenlijk een boek dat is uitgebracht bij het 5-jarig bestaan vorig jaar. Stichting Ambulancewens. Opgericht 1 april 2007. En dit eerste stukje wat erin staat, dat het begin daarvan, dat vertelt eigenlijk een klein beetje waar het begonnen is. Want het begint altijd ergens natuurlijk. Hè? Dus ik zal het heel eventjes kort voorlezen als ja, dat mag. Ja, heel graag. Oké. Okay. Het gaat over Mario Stefanuto. Dat is de man die door Kees Veldboer van het ene ziekenhuis naar het andere ziekenhuis is gebracht toen in 2006, in november 2006. Op de dag dat mijn man voor een levenbehandeling van het Vlietland ziekenhuis in Schiedam naar het Daniel de Hoed in Rotterdam moest, was er onverwacht tijd over. Mario lag al op de brancard toen het ziekenhuis belde dat de operatie 2 uur uitgesteld werd. Ambulancechauffeur Kees Veldboer zei op dat moment, je ligt er nu en we gaan lekker weg. Waar wil je heen? Het Westerhoofd in Vlaringen, zo is het gekomen. Mario heeft vroeger gevaren bij de marine. Het water trok hem altijd. En heel vaak reed hij naar het Westerhoofd om even te kijken. Een mooie plek om naartoe te gaan om afscheid te nemen van de haven en het water. Als het je in het laatste weken gevraagd wordt. Mario was een echte levensgenieter, een bon vivant. Doordat hij regelmatig in het huis van zijn familie in Noord-Italië was, heeft hij de natuur leren liefhebben. Hij genoot als de bloemen weer opkwamen en had het leven lief. We hadden het heel goed. Als je een afscheid moet nemen van het leven en van alles wat je lief is, ontroert dat enorm. Hij was heel emotioneel teruggekomen in het ziekenhuis en zei, je raadt nooit waar ik geweest ben, je raadt het nooit. Hij begon te huilen en hij zei, Ria, er bestaan nog goede mensen. Zelf was ik er niet bij, ik kon niet meer. Mijn hoofd zat vol met verdriet over wat ons te wachten stond. Roy, mijn zoon, ging altijd mee. Kees had bij het havenhoofd tegen Roy gezegd, ik ga je vader verrassen. Een paar dagen later belde Kees al op. Ik heb de speedo, een ambulanceverpleegkundige Linda geregeld en we gaan je vader halen. Flessen zuurstof en alles ging mee, want het was een man van een dag. De wens vond plaats in november 2006. Een week nadat het vervoer tussen de ziekenhuizen plaatsvond. Op 19 februari is Mario overleden. Hij is 62 jaar geworden. Ja, dat zegt alles. Dat zegt alles. Dat zegt alles waar het mee begonnen is. En dat is zomaar spontaan ontstaan in het moment dat Kees Veldboer als ambulancechauffeur daar werkzaam was en deze man dus daar naar het ziekenhuis moest brengen. We hebben daar beelden. Je kan even meekijken, misschien vertellen wat er te zien is. Ja, dit is dan de foto van Mario, hè, van op dat Westerhoofd gemaakt. En dat geeft dat dus aan. Daar is het dus mee begonnen. Dus daarna, na die februari, heeft Kees dus voor elkaar gekregen om dus de stichting van de grond te krijgen. Nou, dan ga je dus wensen vervullen. Dan krijg je dus persoonlijke wensen, hè, want iedereen heeft zo zijn eigen persoonlijke wens. Nou, dat zijn wensen, dat kunnen verschillende dingen zijn. Mensen die dus, een vrouw die bij de trouwerij van haar kind wil aanwezig zijn. Het is een bezoekje aan de Euromast met een patiënt. Het is een bezoekje aan een iemand, een bekend iemand waar je fan van bent. In dit geval hebben we Thomas Bergen gehad. Als het goed is komen de foto's ook nog langs van die wensen. En, ja, en dan doe je dat allemaal in een ambulance. He, die dus eigenlijk op dat moment in eerste instantie geleend is van de huidige werkgever op dat moment van Kees. De ambulancepost in Rotterdam. En dan ga je daarmee rijden en na verloop van tijd dan gaan mensen zich over je ontfermen. Proberen wat sponsoring binnen te brengen voor je. Waaronder andere ook een Rotary Club uit Roon, Albrandswaard. Die op dat moment een haringparty organiseerde en daarmee een groot bedrag van 40.000 euro binnenhaalde. Wat ze volledig gedoneerd hebben aan Kees. Die stond daar met tranen in zijn ogen, stond hij daarbij natuurlijk. Maar na een paar maanden al zo'n bedrag krijgt, is geweldig. Nou, met wat extra geld erbij wat hij al binnen had gehaald, heeft hij zijn eigen ambulance aangeschaft. Nou, op een gegeven moment ga je verder. En dan, wat ook altijd, er zijn altijd bepaalde wensen, die komen altijd weer terug. En daar onder andere zit ook bij wensen die in het strand, het strand doet altijd heel veel met mensen. Strand en zee, mensen die je daar naartoe brengt, die daar echt naartoe gaan
soms moet je die mensen gewoon laten, je zet ze daar neer en mensen kijken over zee. Die doen hun eigen ding, die denken hun eigen ding. Ja, we en, hebben inmiddels beeld. Ja, ja, dat was eigenlijk dat is de allereerste wens die toen de stichting was in vervulling is gegaan. Nou, dit is die mevrouw die dus met de trouwerij van haar dochter op de Euromast aanwezig met een mevrouw die nog graag over haar eigen stad Rotterdam wil kijken. Nou ja, en een bezoekje aan je fan, waar je fan van bent, dat is dan Thomas Berg in dit geval. En dit is de ambulance van binnen. Van binnen zoals de ambulance is, anders dan de ambulance van het ziekenhuis. Dit is echt aangepast voor die ritten met die wensen. Ongelooflijk, Arie. Ja, en die mensen die zijn echt allemaal aan het einde van hun leven. Kort na die gebeurtenis is het ook echt over. Heel veel mensen overlijden kort daarna. Ja. Week, anderhalve week, twee weken, soms een maand. Maar het is vrij kort daarna overlijden ze. Want het zijn niet mobiele terminale patiënten. En dat zijn gewoon de mensen waar wij dit soort ritten voor doen. Want het niet mobiele vooral. Hè, want die mensen kunnen niet meer in een auto bij een familielid instappen en dan daarmee gaan rijden. Dat bestaat niet. Dat is te pijnlijk. Die mensen zijn echt in de laatste levensfase, zijn ze. En die kunnen wij dus liggend vervoeren op een comfortabele brancard. En onder begeleiding van twee medisch geschoolde vrijwilligers die dan meegaan. Een chauffeur en een van verpleegkundige tot artsen zitten er bij ons. Hoeveel wensen kunnen jullie in vervulling brengen? Wij hebben nou in de loop der jaren hebben wij binnengehaald dan vijf eigen ambulances. Via sponsoring alles. We hebben geen subsidie als stichting. We moeten echt keihard aan de bak. Vandaar dat ik ook die trap omhoog ga natuurlijk om ook wat extra's te doen. Geld binnenhalen via sponsoring, giften en donatie vanuit de samenleving. Dat is waar wij van bestaan. En daar moet je elk jaar weer voor knokken om dat binnen te halen. Maar daarmee hebben we toch ook de wensen kunnen vervullen. En mede ook door elk jaar dat we er een ambulance bij hebben gekregen. We zitten nu op vijf eigen ambulances. Jij wil wat zeggen, Arie? Ja, ik wil wat vragen. Want, over een orakel gesproken, ook uit Krim van den Lek overigens. Mm-hmm. Hoe lang ben je er zelf al bij betrokken? Sinds 2009, mijn eerste actie die ik toen deed. Want dat was 380 kilometer door de heuvels van Limburg heb ik toen gereden. In een weekend tijdens de Mergel-Heuveland tweedaagse. En daar heb ik toen een bedrag van €6400 mee opgehaald. En dat heb ik gedoneerd aan de stichting. Ik ben toen bij Kees persoonlijk geweest. Ik heb hem persoonlijk overhandigd. En sinds die tijd ben ik bij de stichting geweest. Heb ik gebleven. Omdat ik weet, en dat was ook voordat ik die actie ging doen, ben ik bij Kees geweest om een indruk te krijgen van de stichting. Hè? Want ik wil gewoon dat als ik ergens mijn eigen voor inzet, dat ook het geld goed terechtkomt. Dat het een stichting is die goed omgaat met het werk wat ze doen. En dat het ook maximaal goed besteed wordt. Nou, dat is in dit geval is dat zo. En daardoor ben ik er ook gebleven. Nou ja, en in 2011 heb ik mijn ritje door de Krimpenwaard gehad. Dat weet je. Dan noemen we het een ritje. Ja, oké. Okay. 40 uur achter elkaar fietsen toen. 40 uur achter elkaar fietsen en dat bracht €13.400 op, man. Dat klopt. Ik heb het niet helemaal gehaald, moet ik eerlijk zeggen, hoor. Want ik heb 600 kilometer gehaald van de 850. Want ik zondagochtend viel ik bijna van mijn fiets af van de slaap. Ja. Want dat trok ik niet meer. Ik viel gewoon weg. Dus ik heb even twee rondes uit moeten halen toen. En wel de laatste ronde gereden. Netjes binnengehaald bij de Dilettant. Was ook bijzonder leuk. Een mooie samenwerking was dat. En is goed geslaagd geweest. Mooi bedrag binnengehaald. En ja, nu dan zit ik met mijn actie voor 2013. Ja, daar gaan we het zo over hebben. Want jij kent hem nog van Dilettant. Want jij zei net voordat de opnames begonnen. Ik vond het wel een beetje pedant van je trouwens. Ik heb hem tot een goede voetballer gemaakt. Ja, dat heb ik ook. Op Arie, je kon er zelf toch niet veel van. Hoe kan je dat nou toch zeggen, man? Nou, op Krimpens niveau kon ik redelijk uit de voeten. Ja, op de zaag. Gert was binnen de kortste keren veel beter dan ik, hoor. Want hij kon echt goed voetballen. Hij kon net zo goed voetballen als praten. Ja. Toen praatte hij overigens minder dan nu. Ja, toen voetbal, maar nee, hij was echt goed. Wat voor voetballer was het dan? Een verschrikkelijke pingeldoos. Rechtsbuiten. Goede techniek. Snel. Ja, echt. En afmaker. Ja. Mooie voetballer. Ja, echt een mooie voetballer. En doodzonde dat hij zo weinig... eigenlijk weinig jaren bij Dilettant gevoetbald heeft. Ja, maar je hebt last van een blessure gekregen op een gegeven moment. Ja, ik ben een kruisband. Wedstrijd vergeet ik nooit meer. Wedstrijd Dilettant, krimpentoernooi tegen Zwarte Pijl. Paasje op linksbuiten. Ik sprint er naartoe. Ik wil de bal subtiel om een tegenstander heen leggen. En die jongen hoefde hem alleen maar keihard weg te rossen. Want hij was verdediger. Dus als die bal maar niet bij doel kwam. Dus die trapte en we kwamen allebei tegelijk tegen de bal. Maar mijn rechterbeen sloeg haaks om. Het was één grote krak en het was over. Ja. Die blessure heeft jou op een hele kromme, rare, bizarre manier bij Stichting Ambulance Mens gebracht. Ja. Tenminste, als we het hebben over de actie van 1 juni. Ja. Want ik heb begrepen, je bent op een gegeven moment kon je een aantal sporten niet meer doen. Vanwege toch instabiliteit, problemen met je rug. Ja, hernia. Toen ben je gaan aikidoën. Ja. Nou, dat wilde ik gaan doen, ja. Dat bleek het ook niet helemaal te zijn. Dat gooien en smijtwerk, dat is niks goed voor mijn rug. En toen dacht je, mijn bovenbenen moeten wat sterker. Ik ga wat trappen lopen. Ja. En dat liep dus helemaal uit de klauwen. Want
Ga je heel veel trappen lopen. Ja, weet je, mijn hoofd staat nooit stil. Ik denk altijd door en ik ben met iets bezig. En bij mij komt dan toch weer dat gevoel boven. Ik weet, als ik een actie doe, gelukkig vinden mensen vinden het leuk. Maar ze blijven het ook leuk vinden, omdat het gewoon één keer in de twee jaar plaatsvindt. Het is niet iets wat je elke maand moet doen, of elke twee maanden, want dat vinden mensen op een gegeven moment te veel. En dat is ook logisch, want er zijn meer goede doelen. Het is niet alleen Stichting Ambulancewens, er zijn meer goede doelen. En dan moet iedereen de ruimte voor krijgen om dat mee te doen. Dus als je dan terugkomt, dan pak ik toch altijd een periode dat het eventjes dus een rust krijgt. En dan in één keer gaat er vanzelf weer wat leven. En ik weet gewoon het belang van zo'n actie, wat ook andere mensen ondernemen voor de stichting gelukkig. Maar ik vind het zelf, als werkzaam zijn bij de stichting, vind ik het ook belangrijk om zelf ook mijn bijdrage erin te leven. Sportieve uitdagingen aan te gaan, om daar niet alleen het geld binnen te halen, maar ze zeker ook mensen mee te geven dat de stichting bestaat. En dat ze kosteloos, voor de patiënt en één naaste, wordt het geregeld. Juist. Dat als ze gewoon weg willen ergens naartoe. Ja, dat kan iets zijn voor een pleziertje, nog eenmaal. Maar het kan ook zijn voor noodzaak. Want er zijn mensen bij die hebben gewoon iets nodig dat ze af moeten sluiten. Helder. We gaan ons even concentreren op 1 juni. Ja. Op het sportieve gedeelte. Ja. De Vijverflat. 8 uur ga je beginnen. Ja. Tot 6 uur 's avonds. Ja. Je hebt mij verteld in een vorig gesprek dat je in 52 seconden... 54, Jan. Nou, dat is wat traag. Ja, in 54 seconden van de benedenverdieping tot de 12e kunt komen. Ja. Ja, dat is me gelukt, ja. Ja. Ik was eerst 57 seconden Als ik het zeg, valt mijn mond spontaan weer open. Zo ga je toch niet beginnen? Nee, natuurlijk niet. Nee, dat is niet 42 keer vol te houden. Dat bestaat niet. Tenminste, niet voor mij, laat ik het zo zeggen. Wat is nou dan een gemiddeld tempo? Zeg maar, ik doe het zo. Ik ga natuurlijk 10 uur achter elkaar. Hè. Elk uur ga ik een aantal keren omhoog dan. Het zullen voor mij dan het eerste en het laatste uur 5 keer zijn. Tussendoor die uren 4 keer op tempo. Ik wissel dat af met elk uur 2 andere lopers die met me meegaan per uur. En hier vol meekijken. Dan kun je een klein beetje een indruk krijgen wat er gebeurt. We zien hier het trappenhuis. Ik heb hier de camera in mijn handen. Ja. Een fotostelletje waar een camera op zit. Die heb ik in mijn handen en die heb ik even meegenomen om dan toch even een indruk te geven wat de bedoeling is met trappenlopen. En natuurlijk, mensen hebben wel meer trappen gelopen. Maar zo krijg je een klein beetje elke keer tot aan de 12e etage gaat het omhoog. Je hebt elke keer dat bordje ook van huisnummer 200 zoveel tot 200 zoveel, 300 zoveel tot 300 zoveel. Maar het is wel iets waar je wel, je krijgt het enorm zwaar, want het gaat enorm werk op je beenspieren en alles. Twee treden tegelijk? Ja, twee treden. En elke keer weer rechtsom naar boven? Ja, het probleem is nu dat je, en dat hoort er een beetje bij. Kijk, ik heb altijd gezegd van als ik een uitdaging aan ga, kan het wel eens extreem lijken. Het moet natuurlijk niet ten koste gaan van mijn eigen gezondheid, want zit er ergens net de vorige keer met die fietsrit dat ik er 2 rondes uit moest halen. Omdat het gewoon, als je slapend van de fiets afvalt, dan heb je alleen maar ongeluk. Dat moet je ook niet hebben. Nee. Je moet wel je verstand gebruiken. Maar in dit geval, ik ga ervoor en... ik weet gewoon van als ik dan straks die rondes omhoog gaat, ik ben er nu voor in training, maar ik merk gewoon dat ik pijntjes overal ga krijgen. In mijn rug, in mijn knieën. Maar dat moet ik continu controleren. Ik ben bij, fysio, Verkijken Rijnburg in Krippel de Lek, ben ik goed onder behandeling. En ik heb ook massage bij Matthias Massage in Krippel de IJssel bij de MyHealth. En daar ga ik dan af en toe naartoe om goed geholpen te worden, om dat een beetje te controleren. Oefeningen thuis doen om je spieren te controleren en je houding en alles. Want dat zijn pijntjes die je meekrijgt. Maar alles bij elkaar geeft het mij voldoening dat ik een strijd aan moet gaan, moet afzien. Omdat ik weet dat ik moet afzien voor mensen die, waarvan ik vind dat die nog veel meer moeten afzien. Die mensen krijgen te horen dat ze niet meer beter worden. Ze hebben ernstige ziekte. Sommigen hebben heel veel pijn. En en dan denk ik bij mezelf van ik herstel wel weer straks. En die mensen doen het niet. Hoe kunnen we jou sponsoren? Nou, wat moeten de mensen doen? Sponsoren kunnen mensen mij doen door een inleg te doen voor elk blok van een uur wat ik aanga, om naar boven te gaan. Het is dus maximaal 10 blokken van een uur ga ik aan. Dus de inleg per uur wordt ook maximaal vermeerderd met 10 keer. Dus mensen zijn, als ze bijvoorbeeld een tientje in willen zetten, moeten ze een euro per blok inzetten. En dan zullen ze nooit meer kwijt zijn dan een tientje. Mensen weten altijd graag terecht ook wat ze maximaal kwijt zijn. Maar mensen kunnen dat opgeven. En ik heb daar een e-mailadres voor waar ze zich voor kunnen aanmelden. Nou, vertel het, man. Dat is mijnactie@hotmail.com. Mijnactie@hotmail.com. Actie met een K of met een C? Met een C.
Niet onbelangrijk. Ja, mijn actie met de site. Mijn actie, hotmail.com. Daar kunnen mensen zich opgeven als ze een actie willen sponsoren. En dan is er voor de mensen die dus financieel en actief mijn actie gesteund hebben. Is er dan ook nog een afsluitende avond in Sporthal de Boog. Ja, zaalvoetbal, muziek. Ja, zaalvoetbal, muziek, wat extra vermaak, entertainment voor het publiek. Een ballenjongleur als het nog doorgaat? Daar zijn we mee bezig, ja. Ik probeer hem te bereiken. Ik ken hem en ik kijk of hij er tijd voor heeft, want die heb ik een druk programma. En in ieder geval, ja, waar hij voetbalt, TP Rotterdam, die komt wel een wedstrijd spelen. Met hopelijk een paar prominenten erbij, dus dat wordt wel leuk. Daarna zul ik die aankleding nog krijgen en een muzikale afsluiting. Hopelijk, wat ik zelf dan idee heb voor een soort brassband of zo. Maar Arie, waar staat op de zevende verdieping samen? Business seat? Ik ga nog even wat vragen. Hij moet echt iets verduidelijken. Want ja, als ik het niet begrijp, dan... Ik wil een tientje storten. Ja. Dan moet ik eerst mailen naar een hotmailadres. Dan meld je aan. Dan meld ik me aan. En dan krijg ik een mailtje terug met een giro- of bankrekeningnummer. Nee, dat heb ik niet gevraagd. Dus, maar ik kan het wel even uitleggen, dat is geen probleem. Ja, heel kort. Ja, heel kort. Het is zo, mensen melden zich aan en zeggen van, joh, ik wil je sponsoren, zoveel per uur. Dan wordt dat verwerkt thuis. Dan krijgen ze een mailtje terug. Daarin staat dus dat ze zich hebben aangemeld. Ze krijgen dan ook flyers en uitleg over de actie wat plaatsvindt. Dan krijgen ze toegestuurd in de mail. En dan met een sponsornummer er ook bij. 2-3 weken van tevoren krijgen ze dan ook nog dus de uitnodiging om daar naartoe te komen, naar die avond, die afsluitende avond. Als ze daar naartoe komen, kunnen ze daar op dat moment 's avonds hun geld doneren. Er zitten 2 vrijwilligers met collectebussen van de stichting, daar kunnen ze het in doen. En dan wordt het afgetekend. Mensen die niet komen, blijven op de lijst staan en die komen persoonlijk thuis opzoeken met de collectebus van de stichting om het geld op te halen. Heel goed. Kijk. Arie, duidelijk zo? Helemaal. Mooi. Ja. Voor iedereen. Gert, heel veel succes, man. Ja. En we gaan jou zeker nog terugzien na de eerste, mag ik hopen. Ja. Dan kan je vertellen wat het allemaal heeft opgeleverd. En misschien wel welke nieuwe wensen er vervuld kunnen worden. Ja, en we gaan ons best doen. En mag ik nog 2 seconden? 2. 2, oké. Okay. Dit boek, De Laatste Liefste Wensen, is ook aan te schaffen. Een tientje kost dat. Steun je ook de stichting mee. Kan ook via mijn e-mailadres aanmelden. Mooi boek, 5 jaar Stichting Ambulancewens. Mensen, allemaal kopen dat boek. Geweldig. En het geld gaat natuurlijk volledig naar het goede Altijd doel. Altijd naar het goede doel. Beter kan je het niet hebben. Dames en heren, Gert van Rijswijk. Nou, wat een bevlogen spreker. Wat een prater is dat, zeg. Geweldig, hè? Ja, maar de energie spat er vanaf, man. Hij gaat er echt voor. Je hebt vandaag gewoon even 24 verdiepingen bij elkaar gepraat. Ja, zeker weten. Goed, we gaan naar een volgend onderwerp. En dat is Koninginnedag in Krimpen aan de Lek, mensen. Nou, Krimpen aan de Lek wordt steeds gezelliger. Arie kan het beamen, die komt er vandaan. En er zitten ook 3 hele gezellige dames aan tafel. Als jullie je even voor willen stellen aan onze kijkers... Ik ben Petra den Uyl en ik ben namens de Trommelmarktcommissie van Scouting Admiraal Ruiter. Juist, je buurvrouw. Ik ben Colinde Braanker en ik zit in de commissie van de Koninginnedag voor Stichting KRAK. En de derde dame? Ik ben Monique Zwijnenburg, voorzitter van Stichting KRAK en zit ook in de commissie van de Koninginnedag. Juist, Koninginnedag Krimpen aan de Lek, wat moeten we ons daarbij voorstellen dit jaar? Ja, je zegt het, Jan, bruisend Krimpen aan de Lek. Ja, absoluut. Ja, het bruist natuurlijk altijd sowieso Koninginnedag in Krimpen aan de Lek. Krak met de kleedjes op de dijk, de cafés hebben het gezellig. Drommelmarkt natuurlijk, van Scouting. Ja, dat is natuurlijk een hele happening, als ik zo brutaal mag zijn om dat te zeggen. Ja, want dat loopt nu allemaal al, hè, volgens mij. Ja, januari beginnen we altijd al met de commissie. En wat doe je dan? Ja, wat doen we dan? Vergaderen, zorgen dat we containers krijgen, dat we vergunningen rondkomen, dat we 125 vrijwilligers actief krijgen om... 2 dagen met ons mee heel hard te werken. 20 april het halve dorp leeghalen met spullen die wij mogen verkopen. Zorgen dat die uitgesorteerd in 10 containers komen. En Koninginnedag om 5:30 ochtends er tegenaan. 1 kopje koffie. En zorgen dat die 10 containers weer verdeeld over al die kramen worden. En aan het eind van de rit, hoeveel hebben we er nog over? Ja, heel veel. Heel veel. Toch ja, wel. Heel veel, ja. Eigenlijk is het begrip, hè, Krimpen aan de Lek. Ja, die rommelmarkt is waanzinnig. Ja. Ja. Ik ga puur voor de LP'tjes, hoor. Ja, oké. Okay. Vind je allemaal er zitten soms hele mooie tussen. Ja. Maar het is wel... soms heb ik het idee dat het wordt voorgeselecteerd. Nee, absoluut. Dan denk ik, potverdorie. Wat er staan dat is... Dan heb ik het gevoel, dan is het maar zo'n stapeltje echt leuke pop-up's. Dan heb ik het gewoon over wat iedereen bijna al heeft. Van Bruce Springsteen en dat soort zaken, Queen. En er staat dan heel weinig van. En ik ben echt
de eerste, zo niet de tweede, die er voor die kraam staat. Okay. En het is altijd per opbod natuurlijk. De jongen, die, het is niet zo van die kost een euro. Ja, je moet mee. Hè. Er staat er één achter je, die zegt wel €3 voor een LP'tje. Ja. Maar ik heb er vorig jaar ook een stuk 25, 30. Leuk man. Oh, ja. Is jouw Koeien en de Rekels collectie is aardig aangevuld. Ja, die is waanzinnig. Leuk. Ja, Mantovani. Ja. Die, James Last. James Overlast. Ja, ik schat er wel meer in op Deep Purple, geloof ik. Ja, ja, dat zie je wel. Ja. Ja. Geweldig. Colinda, Koninginnedag. Het is natuurlijk een wat ander programma dan normaal, denk ik. Ja, dat klopt. Ja, we beginnen wat eerder en we beginnen om 9:00. En we stoppen om 2:00 dit jaar. Waarom is dat? Om toch de mensen de kans te geven om het een en ander van de kroning mee te krijgen. En ja, de scouting begint ook wat eerder. En omdat we dan toch in hetzelfde dorp zitten, willen we met elkaar meegaan. Ja, logisch. Ja. Monique, voorzitter van Stichting Krak. Wat betekent Krak? Ja, het klinkt alsof een te dikke man zoals ik door een stoel heen zakt. Maar het zal waarschijnlijk iets anders betekenen. Krak staat voor kinderrecreatieactiviteiten Krimpen. Ja. Arivan. Wat zei je? Arivan, zei ik. Oké. Dus dat betekent dat we maar niet alleen voor de kinderen activiteiten organiseren. Daar is de laatste jaar bijvoorbeeld Kerstfeer erbij gekomen. En Koningdag is natuurlijk ook niet alleen voor de kinderen. Nee, want jullie doen niet niks. Je doet veel meer dan alleen Koninginnedag. Ja. Kan je wat voorbeelden noemen? Ja, we beginnen in februari altijd met de knutseldag. Dat is altijd in de voorjaarsvakantie. Pasen doen we, altijd de zaterdag voor Pasen. Dan gaan we over naar de avondvierdaagse en de Koninginnedag. En dan hebben we het Huttendorp natuurlijk in de zomervakantie. Ja, de zomervakantie. En dan hebben we de Sinterklaasintocht. Dan een week later hebben we nog een Pieterfeest. En dan sinds 2 jaar de kerstfeer. Geweldig. Hoeveel mensen zijn daarbij betrokken als vrijwilliger? We hebben ongeveer 40 vrijwilligers. En je hebt zeg maar een vaste kern die er altijd is. En dat is een mannetje of 15 à 20 die gewoon bij elke activiteit aanwezig is. Ja, jij bent daar ook één van. Ja, van want jullie zijn allemaal vrijwilliger. Er zit geen enkele beroepskracht tussen. Nee. Wat heeft jou doen besluiten om vrijwilliger te zijn bij deze stichting? Het was, wij wilden samen een keer Zwarte Piet spelen. En dat hadden we aangegeven. Zouden we ook wel een keer willen hangen? Ja. Zo zijn we er eigenlijk samen ingerold. Ja. Ja. Dat is nou denk ik weer een jaar of 5 geleden. 6. 6. Geeft een hoop lol, voldoening. Ja, is heel leuk. Ja. Ja. En dan 40 vrijwilligers vind ik best wel veel. Ja, zeker. Ja. Ik wou dat dilettant zat. Ja. Ja, goed, dat gaat niet gebeuren. Maar ja, dit zijn charmante dames. Ja. Ze zijn er niet elke activiteit alle 40. Oh, met het Huttendorp wel, dan zijn we echt... Ja, maar ik denk dat het de kracht is, hè? Dat je niet alles hoeft te doen. Nee, daarom vormen we ook altijd commissies binnen de organisatie. Altijd nog commissies. Ja. Is de scouting ook zo boeiend geheel? Ja, dat is eigenlijk ook zo. Ja. Ja. Maar ik zit er nu in de rommelmarktcommissie. Ja, maar jij doet meer ook, hè? Je leidt ook een groep, toch? Nee, doe ik niet meer. Heb nee, je wel heb gedaan? Ik ook nooit gedaan. Nee, nee, nee. Ik ben groepsvoorzitter geweest. Juist, ja, dat 12 was het. Jaar, ja. En daarna in de rommelmarktcommissie nu. Ja. Ja, ja. Nog even over die scouting, hè, want dat is een bloeiende club. Hoeveel leden hebben jullie? 125. Dat is best veel. Fluctueert veel. Altijd wel een beetje natuurlijk. Maar ja, 125 zo'n beetje in 4 verschillende leeftijdscategorieën. En waar begint dat dan bij? Bij 5, bij echt hele kleine bevertjes. 5 tot 7 jaar. En dan gaan ze naar de dolfijnen over. 7 tot 9 zo'n beetje. Dan gaan ze naar de 7-kennis tot de 14e. En na de 14e gaan ze naar de wilde vaart. Ja. En daarna, tot als ze 18 zijn, dan mogen ze bij de stam. Ja. En dan, het is ook best een stoere club, hè, die scouting. Nou, ik denk het wel. Waterscouting is wel een beetje stoer ook natuurlijk. Ja, want jullie varen, jullie knappe boten op. Je gaat ermee de lek op. Ja. We hebben 7 zeilfletten. En we hebben 4 kleine bootjes voor de jongste groepen. We hebben een platbodem en we hebben een sleepbootje. Geweldig. En, het leuke van scouting is dat als je bij de kleintjes komt, dan word je echt bij de hand genomen. En dan ga je knutselen en lekker koken en leuke dingetjes doen. En gaande verder je in leeftijd gaat, gaande meer neemt je begeleiding zeg maar af. Ja. Dus moet je toch proberen om het zelf ook een beetje te gaan organiseren. Ja, en uiteindelijk worden de jongeren ouder en gaan dan ook weer een groep begeleiden. Heel vaak gaan die leiding ook geven. Ja, dat hopen we natuurlijk ook. Er zijn er heel veel die echt voor het leven bij betrokken zijn. Ja. Hoe lang zit je er zelf al bij? Ja, nou ja, de dochter was 7 toen ze erop kwam. En toen had ik zoiets, jeetje, dat is leuk. Ik was er eigenlijk nooit bekend mee geweest. En inmiddels is ze zelf leiding van een groep.
Prachtig. Dus, ja. Nou ja, dan heb je in ieder geval de liefde voor de scouting meegegeven. Ja, heb ik, ja. Ja. En ook de liefde voor de rommelmarkt. Want de rommelmarkt is natuurlijk gewoon ontzettend belangrijk voor ons. Want we halen daar toch zo ruim 10.000 euro netto mee op. En dat geld gaat naar dat jullie gaat toe? Rechtstreeks in de club. Ja. En ja, daar hebben we toch, als je dat verdeelt over 125 leden, kunnen we toch de contributie lekker laag houden voor de... voor de ouders. En dat is toch wel... Het is ongelooflijk. 10 containers vol. Ja. Wat, jij komt er dan voor je plaatjes. Wat is nou het gekste artikel wat je nou ooit hebt aangetroffen? Ooit, Jan, hebben wij gesproken over in een krantenartikel. Toen hebben we heel erg gelachen. En ik ga het gewoon weer een keertje aanhalen. Ja, dat mag je doen. Een frietpan waar de frikandellen en het vet nog in zaten. Dat was ook wel. Dat was wel bijzonder, ja. Dat is niet de bedoeling, hè? Dat soort dingen worden aangeboden. Nee, niet echt. Nee. En de wc-borstel is ook zo prettig als scheef af. Dat mag je niet doen. Nee, maar soms wordt er echt kleren, sorry. Ja, ook weggezet. WC-borstel is wel fijn als de mensen die even afspoelen voor ze maar aanbieden. Lever jij daar ook spullen aan voor die rommelmarkt? Als ik, soms. Als ik wat over heb, dan zet ik het aan de straat. Want ze nemen echt alles mee. Ja, je friteuze dus, er zijn wel dingen die we niet meenemen. Ja, daar moet ik wel even duidelijk in zijn. Ja. Witgoed nemen we niet mee. Want het is niet zo dat we die jongens natuurlijk... Het is een tijdje zo geweest dat we iedereen die zijn wasmachine kapot was, zetten we aan de dijk. Want dan voerden wij hem wel af. Dat is niet zo. Grote, dikke beeldbuizen mogen we ook niet meer meenemen. Want dan moeten we heel veel... kosten voor betalen om die zelf ook weer af te voeren. Maar goed, we hadden het over de friteuze. Dat was een heel gek ding. Ja. Ook wel eens bijvoorbeeld iets heel waardevols. Wat eruit ziet als een prul, maar wat een Stradivarius blijkt te zijn. We hebben het wel eens met LP's gehad. Vertel. Alleen het grappige was dat we later pas hoorden dat die LP heel veel waard was. En dat die meneer er niet zoveel voor betaald had. Ga weer over jou, Arie. Als je... Is niet te geloven. We hebben ook wel eens een heel mooi sieradendoosje gehad. Wat nog vol bleek te zijn. En wij wisten waar dat vandaan kwam. Moet je niet over duizenden praten natuurlijk. Maar heb ik toch nog even weer aangebeld. En toen zijn we daar toch naartoe gegaan en gezegd... joh, dit is echt wel een paar honderd euro. En toen hebben ze gezegd, nou, is geen probleem. Dat is voor jullie. Dus dat is heel fijn. Wat komt er nou af op zo'n rommelmarkt? Zijn dat vooral mensen het krimpelenlek, maar of ook handelaren? Nou, handelaren ook wel. Dat lijkt me vervelend. Ja, dat is soms best wel eens lastig. Die zijn brutaal. Die zijn brutaal. Ja, en dan moeten we echt wel het beleid op aanpassen. Dan moeten we wat meer hekken neerzetten, meer mensen erop. En opletten dat je niet afgeleid wordt. Opletten dat je een vast persoon bij de vaste klant houdt. Ja. Natuurlijk niet alle tips gaan verklappen. Maar... Heel veel immigranten. Ja. Heel veel stikt van de Marokkanen nieuwe Nederlanders. Ja. Die zijn als eerste. Ja. Maar goed, als je daar een prachtig voorwerp kan scoren voor een lage prijs. Maar die gasten die... Als je een euro vraagt, willen ze twee kwartjes betalen. Wat gaan we afscheid van je nemen? Dat is heel simpel. Arie, zo ben jij ook. Want als iemand 3 euro voor een LP biedt en jij 2, dan word je... Ja, dan bedoel je, word je ook boos. Als ik hem weer... Ja. Nou, we gaan weer even terug naar Linda. Nee, want wij wat vragen. Nou, nog één vraag. Want hoe is het naar de hele nabije toekomst? De Nieuwe Dijk. Kunnen jullie dan blijven zitten waar je zit? Want ze zit op een waanzinnige locatie. Ja, natuurlijk. Geweldig. Perfect. Ja, daar zijn we natuurlijk al misschien al 15 jaar mee bezig. Structuurvisie, wij moeten daar natuurlijk ooit weg. Maar de economische crisis vertraagt het allemaal natuurlijk heel erg. De dijk gaat er nu echt komen. De dijk gaat er ook komen. Voorlopig zitten we nog waar we zitten. En we hopen dat we er nog heel lang mogen blijven. En we hopen natuurlijk ook dat we een mooi plekje krijgen. Maar dan zit je niet meer zo aan het water. Want die dijk gaat er achterlangs natuurlijk, achter Kooiman langs. We niet? Blijven nu nog aan het water zitten. Echt? Ja. Okay. Arie, dat was een journalistiek relevante vraag. Ja, tuurlijk. We zitten wel aan de tijd, vriend. Oké. Okay. Ik wil de dames heel hartelijk bedanken. Colinda, jij komt dan na Koninginnedag. Ga ik jou die ene vraag stellen? Dat mag. En ik zal niet verklappen welke. Maar je komt nog een keer terug met de 3 andere dames. Dames, 2 andere dames. Ja, je hebt lang haar, ik vergis me even. Jullie allemaal heel hartelijk bedankt. Mag ik nog één heel klein dingetje zeggen? Nou, heel kort. Dat we om 8:30 beginnen in plaats van 9:00. En dat we om 1:00 stoppen in plaats van 2:00. 8:30 beginnen, 1:00 stoppen. En daarna gaan we allemaal naar de Kroning kijken. De hekken gaan naar achter open. Maar er staan bij ons ook hele mooie televisies. Dus om 10:00 kunnen ze het gewoon volgen. Dan gaan we allemaal bij jou kijken. De koffie is er. Heerlijk, buiten. We gaan het zien. Scouting, Krak, geweldig bedankt. En tot de volgende keer. En veel plezier, Koninginnedag. Jongen, het is wel weer een hectische uitzending vandaag. Het is supergezellig.
Harry, het tempo zit er goed in. Ja, we gaan eventjes naar een reportage kijken, want Ilja is op stap geweest voor ons. Waarderen we altijd zeer. En Ilja die is bezig geweest met KDO. En dat is niet zo verwonderlijk, want daar heeft ze ook een vrijwilligersfunctie. En KDO, en dat is best wel leuk, heeft komende zaterdag hier in Sporthal de Bakwetering zijn jaarlijkse uitvoering. En het wordt een hele bijzondere. We gaan eens even kijken naar beelden, een reportage over KDO, de uitvoering. Hallo Jan en alle manners. Aanstaande zaterdag 6 april vindt de uitvoering plaats van gymvereniging KDO Lekkerkerk. In het avondprogramma zitten twee premières van moderne dans en van G-jazz. Ik ben bij allebei de groepen even wezen kijken en ik neem u graag mee even de gymzaal in. Gaat u mee? Hi, Tydia. Hoi. Je bent druk aan het oefenen voor de uitvoering. Ja. We zullen niet te hard praten, want dan storen we ze. Kan jij aan onze kijkers uitleggen wat moderne dans precies is? Nou, moderne dans is het met het verschil met de jazz is dat deze dans vooral op gevoel gaat. En dat we niet werken vanuit pasjes. We hebben de dans ook met z'n allen gemaakt. Dus we hebben niet, ik heb ze niet de passen gegeven. We hebben het met z'n allen gedaan. En ja, dat is het verschil vooral met de jazz. Dus het 1 tot en met 8 hebben we losgelaten en puur op gevoel de bewegingen maken. Ja, zeker. En dat hoor je ook aan de muziek. We hebben echt op de accenten gewerkt en niet op de telling eigenlijk. Je zegt, de groep heeft eigenlijk de dans gemaakt met z'n allen. Wat is jouw rol dan binnen de groep? Ja, ik heb ze wel het materiaal gegeven, maar we hebben daarin geëxperimenteerd met z'n allen en hoe ver we kunnen gaan. En we hebben grenzen opgezocht en dit is het eindresultaat. Zijn ze er klaar voor? Zeker weten. Ze hebben heel hard gewerkt en zijn ontzettend vooruit gegaan. En ik ben ontzettend trots op ze. Dus, Iedereen moet komen kijken 6 april? Zeker weten. Om een keer wat anders te zien dan anders. Ik ben heel benieuwd. Dankjewel. Alsjeblieft. Stond ik net nog bij Tyria in de zaal. Nu sta ik naast Henny. En Henny heeft een hele andere groep les. Kan je iets vertellen over deze groep? Dit is een groep mensen met een verstandelijke beperking. Eigenlijk een grote leeftijdsverschillen zitten er wel. Het is gewoon een hele leuke, enthousiaste groep. En ze doen heel erg hun best. Dat is duidelijk te zien natuurlijk. Ze doen ontzettend goed hun best. Wanneer ben je begonnen met het aanleren van deze dans? Even kijken hoor. Ja, dat was januari zo'n beetje ben ik ermee begonnen. Voor de uitvoering dus. Ja, ja, want dat is bijna hè? Ja, dat is bijna. Volgende week hè? Ja. Nu staan ze het dus helemaal alleen te doen. Maar dat is dus best wel een klein beetje moeilijk. Omdat sommigen toch net even ietsje te snel gaan. Omdat ze het niet helemaal goed horen. Maar ze doen hartstikke de best. En ze doen het allemaal op hun eigen manier. En dat is, ze moeten plezier hebben. Daar gaat het om. En dat hebben ze. Dat is duidelijk te zien inderdaad. In januari ben je met de dans begonnen. Wanneer is de groep gestart? De groep is augustus 2012, eind augustus 2012 begonnen. En het is een hele grote groep. Hoeveel staan er op dit moment? Ja, we hebben er 23. We hadden eigenlijk binnen een week of 4 hadden we er 23 en het is nog steeds dezelfde groep. En ze hebben allemaal een verstandelijke beperking, maar wel allemaal een andere. Dus elk lid heeft eigenlijk zijn eigen behandeling nodig. Ja, ja, de een die moet je wat zachter en liever aanpakken en de ander die moet je soms een beetje streng zijn. Maar dat gaat allemaal prima. Moeten de mensen komen kijken op 6 april? Ja! Duidelijk. We zien u allemaal graag op 6 april en we gaan nu terug naar jou, Jan. Dag. Dankjewel, Julia. Dank je. Prachtige reportage. KDO, 6 april, uitvoering. Onder andere met deze groep. Nou, dat gaat een groot succes worden. Hier in Sporthal de Bakwetering zal ongetwijfeld helemaal vol lopen hier.
Heb jij iets met Turnari? Helemaal niets. Nee, maar dit is toch wel heel leuk als je het enthousiast ziet. Ja, tuurlijk. Dat is hartstikke genig. Ja, dan word je vanzelf blij. Mooi man. Ja. Arie, er zitten twee oud-leerlingen van de EBS-school zo'n beetje naast jou. Gescheiden door de huidige directeur van deze school. Ja. En dat is Vincent Bruins. Applausje voor deze mensen. Ja, denk je, ja, een basisschool uit Lekkerkerk, EBS-school, iedereen kent hem. Maar die school heeft een enorme historie, Vincent. Ja, 100 jaar. 100 jaar bestaat hij inmiddels. 100 jaar bestaan we in 2013, ja. En daar ben jij nu inmiddels een jaar of 8 directeur. Ja. Ja. Wat is het voor school? Een protestants-christelijke school met een open karakter. Iedereen is welkom. En ja, we willen kinderen graag iets meegeven voor de toekomst. Juist. Gewoon ja, een stukje maatschappijbewustwording, zeg maar. Ja, dat was mooi kort geformuleerd. Neline, dat ben jij. Ja. Jij hebt op deze school gezeten. Met het eens wat de directeur zei? Ja. Klopt het? Ja, hele leuke school. Ja. Hoe was jouw schooltijd? Ja, leuk. Lekker rustig. Weinig huiswerk. En ja. En wanneer heb jij de afscheid genomen van de school? In 2009. Ja, wat ben je daarna gaan doen? VWO op de Willem de Zwijger in Schoonhoven. Ja, en daar ben je nu, daar zit je nu nog op, neem ik aan. Ja. Want je bent hoe oud? 15. Ja, dan zit je in de derde, vierde? Vierde. Ja, gaat goed? Ja hoor. Lekker. Ja, jouw buurvrouw, dat is Esther de Redelijkheid. Dat klopt. Esther, jij bent een lekker Kerkse. Ja. En ja, jouw achternaam, dat zegt mensen van de EBS school heel veel. Want jouw grootvader was ooit het hoofd der school. Dat klopt, ja. Wat heb jij voor herinneringen aan jouw opa? Kan je er wat over vertellen? Nou ja, eigenlijk niet zo heel veel. Want hij is overleden voordat ik geboren ben. Dus ja, dat is een beetje lastig dan. Ja, dus je hebt hem nooit persoonlijk kunnen kennen? Nee, maar ik heb wel heel veel verhalen gehoord, zeg maar. Van mijn vader, mijn ouders, mijn oma. En die waren heel positief. Dus ik vind het wel echt jammer dat ik hem niet gekend heb, zeg maar. Ja. Oma woont nog in het huis, hè? Het bovenmeestershuis. Ja, ja, ja. Naast de school. Ja, dat is ook wel heel bijzonder. Ja, dat is inderdaad heel bijzonder. Want mijn zusje zit nu daar op school. En dan kan ze heel makkelijk naar mijn oma. Dus dat is ook heel handig. Ja, het is gewoon even het hekje door en klaar. Prachtig. Wanneer heb jij afscheid genomen van de EBS-school? In 2010. Ja, en wat ben jij gaan doen? Ook VWO, net zoals Nadine. Ja, en ook op, in Schoonhoven? Ja, ook in Schoonhoven. Maar niet in dezelfde klas dus? Nee, ik zit in de derde. Ja, duidelijk. Ja, twee oud-leerlingen en wat een blozende meiden, man. Prachtig, hè? Geweldig, daar ben je toch heel erg trots op. De toekomst van Lekkerkerk, volgens mij. Ja, super. Hey, maar waar oma woont, waar oma woont nu, is dat niet de directeurs woning? Ja, voor de voormalige hoofd der schoolwoning, ja. Dus, ja, bovenmeester. Maar zolang mevrouw in leven is... Nee hoor. Oké. Nee, hier achter zit een oud bestuurslid en die kan daar nog veel meer van vertellen. Maar dat huis is ooit verkocht. Dus, nee, dat is echt iets van vroeger. Dat heb je tegenwoordig niet meer. Nee, duidelijk. Ja. Er is heel veel te vertellen over de geschiedenis van de school. Ja. Jij hebt je daar toch ook wel enigszins in verdiept. Omdat het wordt natuurlijk herdacht binnenkort met mooie vieringen en een reunie. Daar gaan we het straks natuurlijk over hebben. De origine van de school, kan je daar wat over vertellen? Protestants-christelijk onderwijs. Ja. Ja. We praten over 1913. Ja. Er ging nog een heel traject aan vooraf, heb ik begrepen. Ja. Dat heeft jaren geduurd voordat het er stond. Ja, als je echt terugkijkt in de boeken, zeg maar, dan praat je over 1905... waarin een groep mensen bij elkaar kwam die zei op een gegeven moment... we willen christelijk onderwijs in Lekkerkerk gaan organiseren. En die hebben een stichting opgericht, een vereniging moet ik eigenlijk zeggen. En die heette toen Vereniging tot Stichting en Instandhouding van Scholen met de Bijbel te Lekkerkerk. En die hebben uiteindelijk dus besloten om echt een school ook te gaan bouwen. Ja, in die tijd was dat een enorm hot item, hè? Openbaar onderwijs, christelijk onderwijs. Ja. Er zat heel veel spanning op. Ja, klopt. De overheid gaf eigenlijk aan van de openbare school is de openbare school. Daar kan iedereen komen, vandaar ook het woord openbaar. En uiteindelijk hebben ouders van christelijke huizen vroeger gezegd, en vinden dat nu nog steeds belangrijk... wij willen ook een stukje vanuit onze thuisopvoeding meegeven aan de kinderen op school. En uiteindelijk is daar op grond daarvan zijn stichtingen, verenigingen opgericht. Ja, een predikant uit Moordrecht, dominee Rolloos uit mijn hoofd. Ja, klopt. Die heeft de bouw, zeg maar, of de stichting begeleid van de school. Ja.
En er is ook nog een heel mooi verhaal over bouwvakkers, hè? Ja. Uit dezelfde plaats. Ja. Vertel eens. Ja, want hij was voorheen predikant in Montfoort. Montfoort was het toch? Ja, Montfoort. Ja. En de mensen die gingen op een gegeven moment, de bouwvakkers, die hadden daar vroeger een school gebouwd. Hij wist dat die school daar gebouwd was. Hij kwam in Lekkerkerk en bracht die boodschap rond eigenlijk. En vervolgens heeft hij die bouwvakkers weer ingehuurd, architect waarschijnlijk ook. En de bouwvakkers kwamen dan op maandag vanuit die plaats naar Lekkerkerk. En dan verbleven ze hier ergens. En dan aan het einde van de week dan liepen ze weer terug. Ja, dat ging te voet. Ja. Ja, want Arie doet wel eens stoer dat hij op de fiets het krimpende Lekker hier naartoe fietst. Ja. Deze man had een behoorlijk langere tippel. Te voet, Arie. Ja. Ja. Dus volgende keer eis ik dat jij lopend hier naartoe komt. Nou, dat is geen probleem hoor. Dat is het goed. Ja, misschien kunnen ze meedoen aan de traploopwedstrijd, zeg maar ook. Ja, dat is misschien wel een goede optie. Ja, zo valt alles mooi in elkaar. Ja, toch? Prachtig. Wat zijn zeg maar de meest markante momenten in de geschiedenis van de school geweest? We praten over een eeuw onderwijs. Ja, en wij hadden het er net aan het begin ook nog even over met Neline. En toen zeiden we ook tegen elkaar, eigenlijk er heeft een school gestaan rond 1913 aan de Kerkweg. Er heeft een school gestaan die gebouwd is rond 1954. Met een uitbreiding daarna nog rond de jaren 80. Nu is dat allemaal plat. En nu staat er weer een compleet nieuwe school. Ja, sinds 2008. Sinds 2008, ja. Ja. En deze dames hebben eigenlijk, we zouden bijna kunnen zeggen, drie gebouwen van onze school meegemaakt. Niet die hele oude, maar we hebben een tijdje ook in een noodlocatie gezeten. Ja, helder. Ja. Is het een strenge school? Nee, zeker niet. Nee. Tenminste, zoals wij het hebben gekend, niet. Misschien is het nu veranderd, dat weet ik ook niet. Ja, nou weet ik dat al jullie oud-juffen en meisjes kijken natuurlijk allemaal mee naar dit programma. Dus je moet natuurlijk heel voorzichtig formuleren. Esther, wie was jouw favoriete meester of juf? Zo, dat is wel even een vraag. Nou, misschien dat Nelien het weet. Kun jij nog even nadenken om een politiek correct antwoord te geven? De gymleerradio. Ik vond eigenlijk denk ik elke leraar wel leuk. Ik had nooit echt een hekel aan een bepaalde leraar of zo. Sprong er voor jou nog eentje uit? Waar je echt hele mooie herinneringen aan bewaart? Nou, wij hadden groep 6 en 7 hadden we 2 jaar dezelfde meester, zeg maar. En wie was dat? Meester Geneugelijk, want die vond ons zo'n goede zangklas. En hij moest dan, hij was van het zingen en dan wilde die dat je ging zingen en zo. Dus dat was altijd wel grappig. Ja, want jullie school bestaat een eeuw, maar volgens mij Meester Geneugelijk ook. Want die zit er ook al heel erg lang. Hij heeft er zelf stage gelopen, ja. Ja, die kwam als stagiair, als kwekeling kwam die binnen en hij is nooit meer weggegaan. Nee. En dan praten we over begin jaren 70. Ja, zoiets. Ja. Nou zien we heel vaak, want hij zal nu rond de 60 zijn, schat ik in. Ja. We zien in het onderwijs heel veel verzuurde docenten. Ja. Ik kan erover meepraten, ik heb zelf 14 jaar in het voortgezet onderwijs gewerkt. Boven de 50 worden ze chagrijnig. Ze gaan de dagen aftellen. En meester Geneugelijk die loopt nog altijd als een soort hinder door het gebouw. Wat is zijn geheim? Voor al die chagrijnige leraren die naar Jan en Alleman kijken. Leg het eruit. Nou, weet je, er is niks zo dynamisch als het onderwijs. En als het je lukt, zeg maar, om daar je kracht uit te putten, dan is het gewoon fantastisch. Want dan heb je allerlei ontwikkelingen, allerlei dingen. Kinderen zijn elk jaar weer anders. En als het dat lukt om daar je kracht en energie uit te halen, dan blijf je fris. En sowieso als je met jongeren omgaat, blijf je fris. Ja, er zijn wel mensen die om wat voor reden dan ook afhaken. Dat klopt ook. Ja. Maar dat lukt hem dus op meer dan voortreffelijke wijze. Ja. Ik denk dat het fietstochtje van Oude Kerk naar Lekkerkerk is, dat hem goed doet elke dag. Ja, en dat doet hij in hoog tempo. Dat ja, kan ik je wel hij komt vlak bij jou langs, heb ik wel gezegd. Over de kerkweg schichten. Alle huisdieren gauw naar binnen. Het meeste Geneugelijk komt langs. Protestant christelijk onderwijs de algemeenheid. De maatschappij ontkerkelijk, ontkerstend, mogen we zeggen. Ja. En wordt het niet steeds moeilijker voor jullie om het hoofd boven water te houden? Ja, dus je hebt wel een boodschap, ja. En dat is wel wat wij zeg maar in de dagelijkse lespraktijk ook proberen mee te geven. En als dat iets is waar je vanuit een thuissituatie ook voor kiest, dan is het wel een vrij duidelijke keuze voor jezelf dat je daar dan eventueel je kinderen ook voor naar school doet. Juist. Op naar school doet, ja. En er zijn hoeveel mensen maken nog bewust die keuze? Hoe groot is jullie populatie? Er zitten nu rond 170 kinderen op onze school.
Maar je ziet wel dat dat door de vergrijzing, zeg maar, collega openbare scholen waar we heel prettig contact mee hebben, daar zie je wel dat dat hetzelfde fenomeen ook plaatsvindt. Ja, dus enige nieuwbouw zou niet verkeerd zijn. Ja, dat zou eigenlijk een hele mooie oproep zijn aan de gemeente Nederlijk om daar zeker actie in te ondernemen. Juist. Niet alleen voor onze school, maar ook voor de collega openbare scholen. Helder. Ja. We gaan naar het feest. 100 jaar. Echt geweldig. Dames, wat weten jullie ervan? Wat gaat er gevierd worden? Hebben jullie een idee? Heb je al iets gehoord? Nou ja, ik weet dat er een reunie gaat komen van oud-leerlingen. Maar volgens mij ben ik net een jaar te jong daarvoor, dus ik mag net niet komen. Oh, we ritsen wel naar binnen. We gaan nu in overleg met meneer Brouws. Meneer Brouws. Ja. Er komt er een. Ja, ja. Mag Esther erin? Ja hoor. Ja. Ja. Dan mag jij de groep 1940 en ouder. Ja, dan kan je de drankjes rondbrengen. Een reunie. En het wordt een hele grote reunie, begrijp ja. ik. Ja, we gaan van wanneer? Zaterdag 13 april. Ja. Dus volgende week zaterdag. Als het uit mijn hoofd, ja. Ja, klopt. En dan gaan we van 's morgens 9 tot einde middag 6 uur gaan we knallen. Juist. Ja, heel de uitnodigingen open. Zijn de deur uit. Ja. Hoeveel heb je er verstuurd? Ja, wat we zien, zeg maar, is dat er heel veel via social media tegenwoordig gaat. Dus Facebook, Twitter, heel veel reacties. Mensen gaan zich steeds meer en meer opgeven. Ze kunnen zich nog steeds opgeven. Op onze website www.cbsebenhezer.nl staat een link. Kunnen mensen zich opgeven. Krijgen ze het programma toegestuurd. Fantastisch. Wordt een hele mooie dag. Daar hopen we wel op, ja. Jullie oudst nog levende oud-leerling is 94 jaar. Woont in Lekkerkerk? Ja. Wie is het? Ja, ik weet de naam even niet meer uit. Meneer de Vos, volgens mij. Ja, ja. Dat had ik begrepen. Ja, komt hij nou nog op die reden? Daar hebben we inderdaad wel contact mee gehad. Maar dat ging hem geloof ik niet worden. Nee. Nee. Het is toch iets te breekbaar. Ja. Iets te oud. Gezondheid is nog erg kwetsbaar. Maar we mogen wel wat 70ers en 80ers verwachten. Ja, nou, ja, zeker in die periode van, laten we zeggen, van 9 tot 10, dat tijdsuur. Daar hoop ik echt dat er echt nog heel veel... Ja, bijzonder is ook dat jullie, want het gaat natuurlijk per leeftijdscategorie om een uur. Maar jullie hebben ook de Ichterskerk, zeg maar, bereid gevonden voor mensen om daar nog na te praten. Ja, ja klopt. Dus de mensen hebben eigenlijk per jaargroep van afscheid hebben ze een uur in school. En daarna kunnen ze geheel op eigen gelegenheid eigenlijk nog, als ze dat willen, de hele dag natafelen in de Ichterskerk. Juist. Ja, de leerlingen die krijgen ook een feestje natuurlijk. Ja. Hoe gaat dat eruit zien en wanneer? We hebben sowieso een projectweek. Die is na de tweede Pinksterdag gaat dat starten met allerlei activiteiten rondom het thema 100. Allerlei spelletjes zijn we momenteel aan het uitdenken. Heel project, thema, open avond, middag, ouders, hapje, drankje. Ja, en daar hopen we ook met elkaar gewoon hele mooie momenten te hebben. Ja. Hoe is het om directeur te zijn van een school met zoveel traditie? Dat is lijkt me heel bijzonder. Ja, nou, ik kan je zeggen dat het ook wel heel mooi is. Ik hou wel van het verleden en de historie. Toen we onze nieuwe school gingen bouwen, zeg maar, hebben we ook drie belangrijke gedenkstenen en een beeldje ook een nieuwe plek gegeven in het nieuwe gebouw. En daar heb ik mezelf ook wel voor ingezet om dat ook te houden. En een ander voorbeeld is bijvoorbeeld de balustradehekken uit het oude gebouw zijn in het nieuwe gebouw gekomen. Nou, we schakelen nu de historische vereniging in die een leuke tentoonstelling in komt richten. Ja. Ja, dat is echt rijk om daar zeg maar ook te mogen werken. Ik kan me heel goed voorstellen. Ja, ja Arie, een jubileum. Welke school heb jij gezeten trouwens? Jij bent Krimpen aan de Lekker van origine. Mijn school, dat was de Noorse school. Zo heette die. Ja. Op de Molendijk, maar het was de Noorse school in Krimpenlek. Ik kwam er 100 meter bij vandaan. Had jij een mooie schooltijd? Ik had een prima schooltijd. Ja. Heerlijk. Ik zat in de zesde klas zaten we met z'n viertjes. En de klas 4, 5 en 6 zaten bij elkaar natuurlijk. Zo klein was het. Ja. Klas 1, 2 en 3 bij elkaar. Ja. En de hoofdonderwijzer gaf ook gymnastiekles. Dat soort dingen. Helemaal goed. Ja. Staat deze directeur nog voor de klas? Dat staat hij niet meer. Nee. Is dat niet vreselijk jammer? Want je bent ooit het onderwijs ingegaan om kinderen iets bij te brengen, denk ik. Ja, ik werk ook nog op een andere school van onze vereniging, PCPO Krimp in de Waard. En dan kun je gewoon niet meer voor de klas staan. Dat gaat gewoon niet meer. Nee. Maar mis je het wel? Ja, zeker, zeker. Kijk, wij zijn een christelijke basisschool. En dan besteed je ook aandacht aan kerst en aan Pasen. En juist op dat soort momenten, dat soort vier momenten, dat zijn echt juweeltjes om dat met de kinderen mee te mogen maken. Ja, en dat heb je niet meer. En dat is wel eens jammer, ja. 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 Wat heeft deze school jullie gebracht? Esther. Vooral heel veel leuke herinneringen, denk ik ook. En heel veel kennis dan. Vooral vast voor de middelbare school.
Geldt voor jou ook? Ja, je knikt. Ja, maar goed, je hoort vaak van kinderen komen van de basisschool. Ik wil er wel tussen gaan zitten. Ja, maar is goed. Eén tweetje zo even achterin. Oh, Marius. Ja, nee, dat mag wel, Marius. Zijn het vijf wit. Nee, maar omdat ze... Ja. Ik dacht dat jij bedoelde. Misschien durf je het niet te zeggen. Nee, maar voor mij durft het wel, hè. Oké. Okay. Ja, ja, nee, maar goed, je hebt een goede basis, zeg maar. Je hebt het ook gemerkt bij de overstap naar het voortgezet onderwijs. Nou, het is wel een heel groot verschil. Ja. Ja. Vooral met Engels is het... Tenminste, er werd nog meer van je verwacht eigenlijk op de... Maar daar wordt nu wel meer aandacht aan besteed, volgens mij. Maar daar had je wel een beetje tekort, zeg maar. Ja, dat vond ik ook wel inderdaad. Ja. Wat willen jullie laten worden? Nou ja, ik weet nog niet zeker wat ik wil worden. Maar ik wil of diergeneeskunde of geneeskunde gaan studeren. Ja. En jij, directeur van de EBS school? Nee, ik weet het nog niet zo goed. Ik ben nog een beetje aan het oriënteren, maar ik heb nog lang genoeg van tijd. Dus. En waar staat directeur Vincent Brouwers over 10 jaar? Bij leven en gezondheid. Tafelgast bij Jan Timmer. Ja, leuk. De aardirecteur van je school. Ja, bijvoorbeeld. Ja, dat is wel relaxed. Over 10 jaar. Dan hoef je maar 1 keer in de 2 weken op te komen. Een beetje nerveus, hoor. Nou, er is niks zo dynamisch als het onderwijs. Dus het is heel lastig om dat te zeggen. Maar, geen dag saai. Altijd open voor nieuwe uitdagingen. Ja, geen dag saai. Zelfs niet op een hele oude school. Nee, eigenlijk niet. Nee. Prachtig. Fris en fruitig. We wensen jullie een hele plezierige periode toe. Dank je wel. En we hopen dat het een prachtig feest zal worden. Ja. Eigenlijk kan ik niet missen met 2 van die stralende oud-leerlingen. En een hele flitsende, jonge, energieke directeur. Zeker weten. Wat een verschil met ons. Ja. Oh, man. Ik denk het wel. Tjonge, jongen. Maar dan kan je beter dan hun vragen, hoor. Ja, dat is waar, hè. Ja, maar dat doen we niet. Na de uitzending. Dat bepalen we zelf. In ieder geval jullie heel hartelijk bedankt, Neline, Vincent. Mag Vincent zeggen vanavond. Ja, voor de leerling is het meneer Brouwers. En? Meester Brouwers. Meester Brouwers, sorry. En Esther, heel hartelijk bedankt. En het gaat jullie goed. Applaus. Beste mensen, we zijn al een hele tijd bezig, maar het zit er nu toch echt op. En Arie, het was me weer een waar genoeg om jou hier te hebben mogen begroeten, mijn vriend. Nou, dat is mooi, jongen. Kom je weer eens terug? Ja, graag. Zijn er nog dingen waar je op terug wil komen? Misschien een korte evaluatie van de manier waarop ik het gepresenteerd heb? Of nou, misschien je eigen rol? Nee, dat ging helemaal goed. Het ging helemaal goed vanavond. Ja, ik ben een beetje stiller dan, maar ik praat wat lastig. Vandaar mijn tweede glas water al. Dat heeft volgende met Heerenveen keer, Feyenoord te maken. Volgende keer maak ik het goed. Nee, het staat los van Feyenoord. Ik hoorde van je vrouw dat je thuis helemaal uit je stekker bent gegaan. Nee. Nee, jij wordt dan stil, Arie. Dan. Ik was teleurgesteld, ja. Ja, ik kan me of ze zachts gezegd. Maar goed, de uitzending is fijn verlopen. Ja, prima. We gaan je weer terugzien, man. Oké. Okay. Dat lijkt me een geweldig idee. Ja. Goed, dames en heren. Ja, we zijn er doorheen. We hebben een bruisende avond gehad. We hadden het al voorspeld. Heel veel directieleden, leerlingen, Oranjefeest. Nou ja, en natuurlijk Gert met zijn trappenloop. Een hotelier. Nou ja, beter kan je het allemaal niet hebben. Allemaal verpakt in Jan Alleman. Over 2 weken zijn Ilja en ik er weer. En dan... gaan we weer een leuke uitzending voor maken. Heeft u ideeën voor het programma? Ja, dan zou ik zeggen, stuur even een mailtje. Dat kan naar janenalleman@vrolijk.nl. En wilt u de uitzending nog een keer bekijken? Dat kan bijvoorbeeld op YouTube. Dan zou ik zeggen, tik even in www.vrolijk.nl/Jan. Dit was hem, Jan en Alleman, voor vandaag. Tot over 2 weken. Dank u wel. We'll be right back.